gaat dus net om het mooi win. Het gaat dus gewoon om het win, om het resultaat. We beginnen natuurlijk met de landing. Just 2 tankstations. In deze tactiek maakt het altijd sowieso een auto, hè. Dit is een soort shield dinges. Dus... En nou is uw shield vol. Dus we hebben nou een auto, we hebben volle shields. Wij hoeven net te vechten. Dus op het moment dat we iemand treffen die waarschijnlijk best wel goed is, ja, dan ben we gewoon weg. Dan springen we in de auto en dan ben we gewoon weg. Zo wij binnen, ik ben al oer de nice. Dus die Lidse bear van 50 Section, ja, die winnen alles van mij. Wij moeten toekeren wezen. Wat we dan doen is, hier zit ik dus. Dan knop ik rechtspookje, poenk, poenk. En nu zitten we dus achterin. Nou, dus hier kan wel lekker zitten. Op een gegeven moment zijn er altijd wel mensen die beginnen op die jeep te shutten. En die zijn al sowieso slecht. Dus als er straks toch iemand op mijn shutten gaat en die shot mij, dan kill ik hem gewoon. Hoi, daar hebben we je. Nou, shut, ik ken er gewoon helemaal niks van. Ik denk mooi om daar. Nou, hartstikke mooi. Ja, wonderlijk. Het is een soort aantrekkingskracht op slechte spelers zet het. Oh, hier komt hier een mooie parachute om. Die lui ben altijd goed. Dus dit is een gast. Hier maken we net mooi aan hoeren. Die gaat nou in mijn auto stappen. Oh ja. We gaan nou offscript. Hey! Wat de hel? Dat komt er hier mooi de hele tijd. In de fucking chaos. Op een of andere manier ben we dus ik nog ontkaan. Best fjouwer. Maar dit is dus net hoe het mat. Het is dus net het motto van rustig campen en tiktokken. Helaas. Maar we zitten nog in de game. Dus het is weer campingtijd, hè. En nou is het hopen dat de zinstanders ook natuurlijk te grazen nemen. Dus dan zit hij nou in je vlakbij. Als hij nou bij u komt. Ja, daar komt hij aan. Ja, dat is topsport, hè. Maar dit is de tactiek om dus bij de laatste strijd te komen. En dan must een beetje geluk hebben bij om die laatste te winnen.